Hey kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van Pimp My Ride GTA 5. Vandaag gaan we de Sabre Turbo tune. En het wordt de Sabre GT Turbo. Dus laten we naar de modshop gaan. Kijken welk kleurtje we erop doen. Dit is wel een van de mooiste muscle cars in het spel, vind ik. Ja, het lijkt een beetje op een Camaro SS. Zo'n oude, antieke. Deze auto, ja. Het is gewoon een chill auto. Hij maakt gewoon het mooiste geluid. En vooral nadat die turbo erin zit. Even kijken welke kleuren we hem gaan spuiten. Ik heb wel iets van een idee. Gewoon iets met zwarte wielen. En een beetje geel. Geel kleur misschien. Maar dan zien we wel. We doen gewoon alles helemaal vol. Even kijken. Pumpers. Ja, die is mooi. Die. Engine vol. Exhaust. Die langs de zijkant is ook wel nice. Doe die gewoon. Geel. De zwarte. Hoed. Dit ziet er ook al vet uit. Doen we deze. Neon. Neon kids doen we niet. Het is een beetje over de top. Zwarte nummerplaat. Even kijken, mooi kleurtje. Ik denk metallic. En dan gewoon een gele kleur. Ja. Bright orange. Even kijken als we dan. Misschien kunnen we een beetje black doen. En dan met de pearlescent van bright orange. Krijg je zo'n mooie gloed, vooral als je in de zon rijdt. Zo. En dan met. Even kijken, second color. Doe gewoon chrome. Gewoon schijt. Roll cage. Zwart. Spoiler, chrome, suspension laag, suspension, turbo, wheels, wheel type, volgens mij was het was sport, ja deze waren het, black, ik had al wel iets van een idee welke kleur ik deze auto wou spuiten, of wou maken, geen wheeliebar, want er ziet er gewoon lelijk uit, windows, black, zo, dit is de auto geworden, hoe hij nu eruit ziet. Ik zal een stukje naar voren rijden voor jullie. Ik vind dat hij er super vet uitziet. Bedankt voor het kijken. We gaan nu een paar close-ups maken. En dan zien we jullie weer bij de volgende episode.